Toen van mij zo'n voetbalploeg kreeg Taurus op een rij. Zo'n kruintjes en de waren van de groen van Aspenau. De lichtjes die van op de schoenen foto op de schouw. Zo, dames en heren, naar uw aandacht en uw applaus voor onze wereldberoemde zanggroep. Mogen we voorstellen, mogen we applaus vragen voor de Van Ruiskes. Wie zou dat kunnen zijn? Zo blauw en achter ons, wie zou dat kunnen zijn? Veldmans, ze maken straks zo zot, meneer. Ze maken ons echt kapot, meneer. Milieubewuste vrouwen. Veldmans, we zijn nog in de pas. Oh la la la, Veldmans, de vissen van de klas. Zo blond, zo groen, meneer alleen, wie zou dat kunnen zijn? Zo groen, een echte chief, wie zou dat kunnen zijn? Ze maakt ons net zo zot, meneer. Ze maakt ons echt kapot, meneer. O burgemeester heren. Oh la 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 Veerle, de eerste van de klas. Oh la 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 Veerle, wat houdt ze aan de kas? Veerle is allertjes op haar, niks dat haar heerschap evenaart. Zeg dat de bodelkeer het gezegd heeft. Veldmans is allerblauwst op haar, de appels en de peren gewoon echt verraad. Zeg dat de bodelkeer het gezegd heeft. Veerle, Veldmans en de rest, wat hebben ze ons beloofd? Veerle, Veldmans en de rest, wat hebben ze ons gezegd? Centrum, we maken nog terug groeien de stad, want je ligt ons arno zat. Oh, Centrum, Centrum, we maken nog terug groeien de stad, want je ligt ons arno zat. Oh, Centrum. Met de tekstbladse de 11, dan kunnen ze never dolen. Mensen hebben mij gezeten, kom naar luisteren wat ik zei. Eentje ook al goed gekeken, denkt je ook waar ik naar ben. In cafés en grote zalen is verboden sigaret. En dan moeten al die roken
tot waar te vuilen, is de wol niet om de hand. Want er staan na al de rokers, wordt een pijp of sigaret, en die man in de geboren, richt in donker in zijn bed, en is hij tot zijn mariet, zegt me weich naar ik, want vanaf daarover wordt is, roken ze op de Nederlandstreek. Want het werd een nieuwe rage, voor de pijp op Eilandstreek. En in ieder etalage stiet dat spel heel schoon en chic. Winkels gaan daarna verkopen, kiezen kontje elke geur. En na